Nico Aaldering heeft een paar grote liefdes in zijn leven. Zijn vrouw, zijn kinderen, maar bovenal zijn auto's. In de box speelde hij al met Dinky Toys. En die passie voor oude auto's is alleen nog maar gegroeid. Wat hem betreft is het met auto's net als met wijn. Hoe ouder, hoe beter. In zijn Brummense Gallery gaat hij op zoek naar een mooie klassieker... waarmee hij zich aan Werner kan meten. The name is Aaldering. Nico Aaldering. Vandaag pakt hij, net als Werner, natuurlijk ook een Aston Martin. Shaken not stirred. Met zijn James Bond auto gaat hij op pad voor een geheime missie. Dit is kasteel Ter Horst in Loenen. Weliswaar Loenen, Gelderland. Als ik zo naar het kasteel kijk, is hij niet overgerestaureerd en dat vind ik mooi. Het is nog een beetje echt, zeg maar. Het is een beetje als met die auto's. Als ze perfect gerestaureerd zijn, is vaak de ziel eruit. Daarom rijden we vandaag in deze Aston Martin natuurlijk. 35.000 mijl origineel. Nooit gerestaureerd. 1 keer gelakt. En ik rijd er ontzettend graag mee. En weet je wat zo leuk is? Er zijn er ongeveer 1000 van gemaakt. En die zijn allemaal gerestaureerd. En als ze gerestaureerd zijn, worden ze allemaal gespoord in het Silver Birch. Dat is de kleur van de Aston Martin DB5 van Goldfinger. Uw bekende James Bond film. Daar is de auto ook beroemd door geworden. En een witte, blijf je normaal mee zitten, zeggen ze. Nou, ik blijf ermee zitten, want ik vind hem fantastisch. En ik vind hem in het wit ook ongelooflijk mooi. En dat is hij ook. Op naar Zandvoort voor zijn afspraak met Werner. Deze auto heeft maar 1 hoofdsteun. En dan vraag je je af, waarom heeft die auto maar 1 hoofdsteun? Nou, dat zag je vroeger ook veel bij Maseratis. Kijk, hoofdsteunen zijn er tegenwoordig voor de veiligheid. Dat je je nek beschermt op het moment dat je een ongeluk krijgt. Maar vroeger was die hoofdsteun voor het comfort voor de dames. Niet meer en niet minder. Als meneer kon rijden, lag de dame lang uit een beetje te doezelen, zeg maar. Dat is helemaal niet zo slecht bedacht, hè? Kijk, deze auto heeft een hele bijzondere historie. Hij is eigenlijk eerste eigenaar. Ik heb hem gekocht van de zoon van de eerste eigenaar. Papa kocht hem nieuw in 1965. En in de jaren 80 schonk hij hem aan zijn zoon, maar met een restrictie. Hij zei, luister eens, hier staat het. Maximaal speed tussen de 3000 en de 3500 toeren. Normaal, tussen 28 en 35. Dus hij zei tegen zijn zoon, moest luisteren, dat is allemaal leuk en aardig. Maar je moet niet boven dat toerental komen, want dan vermooi je die auto. Ja, en dat vind ik dan wel een goede tekst. En die zoon die heeft zich de keuring aangehouden en die vertelde mij, luister eens, je moet niet harder rijden als zo en zo. Dat heeft mijn vader gezegd, want dan blijft hij heel. En dat klopt, want hij heeft nu gelopen 39.000 mijl, origineel. Hij is er nooit uit elkaar geweest en hij is nooit gereviseerd. En hij loopt als een speer. En hij wordt niet warm, we hebben een fantastische oliedruk. En het is allemaal goed nieuws. En ik hou me er ook aan. Kijk, het is met klassieke auto's zo. Een oud renpaard zet je ook niet op de baan. Dat heeft geen zin. En dat is met die auto's precies hetzelfde. Als je het maximale uit die auto wil halen... en je wilt er alleen maar mee trappen en doen wat je in de jaren 60 ook doet... dan zijn die auto's die hebben gebouwd, die zijn 50, 60 jaar oud. En die moet je toch een beetje koesteren. Je mag er wel vlot mee rijden, maar je mag ze niet... Ik vind dat je niet top in de toeren mag rijden. Is niet meer nodig. Dat hebben ze niet meer verdiend. Mooi hè, zoveel passie voor een auto. Dat zijn ook de mensen die Nico graag bezoekt. Onderweg naar Werner brengt hij in de polder even een bezoekje aan 2 broers... die een grote liefde hebben voor oude trucks en bussen. Ja, hier moet het zijn. Kijk. Nee. Meneer Spaanse, goedemorgen. Heb je nou eerst de loods gebouwd voor die bus en toen het huis erachteraan geknoopt? Ja, het huis stond 5 jaar hier al, dat wij het kochten. En ja, waarom wonen we hier al op het industrieterrein? Zal je niet zeggen, hè? Maar voor de bus, daarom ben we verhuisd hier al. Ja, en hier al... Oh, dit is de garage. Begrijp je dat goed? Ja. Dit is toch geen garage meer? Leuk, hè? Dit is een loods met een huis.
Weet je nou eens bijzonder is aan die bus? Kijk, die bussen uit de jaren 50 zijn allemaal bewaard gebleven. Maar die bussen eind 60, want het zal waarschijnlijk 69 zijn. 68. Goed ingeschat dus. Ja, heel goed. Die zijn allemaal weggesodemieterd. Want toen werden er zoveel nieuwe bussen geproduceerd. Dus de meeste zijn er niet meer. En wat ik zo leuk vind aan die bus... die kleuren en die ramen. Dus zo ben ik eigenlijk bij meneer Spaanse terechtgekomen. Door die bus. En toen vertelde hij natuurlijk dat hij een heel nest vol broers had. Wat is dit dan hier? Ja, het is die auto. Moderne rotzooi, hè? Heb je ook geen zakken? Mooi. Maar zo ben ik eigenlijk met hem in gesprek gekomen. Hij zegt, ik heb een heleboel broers. En die hebben allemaal brandstof in de aderen. Ja, Ik zit nou lang- diesel. Diesel nog wel. Ja, diesel. Kijk, bij die mannen gaan we vandaag kijken. Vertel eens hoe lang je hem hebt. 94 hebben we hem gekocht. Als wrak. Dus toen was hij grijs en toen was hij slecht. Hij was wel al ingebouwd als camper. Want hij was nog maar 12 jaar oud en toen werd hij al omgebouwd Tot ken. als camper. Laten we eens naar binnen kijken. Kom, laten we eens zien die kom bus. op. Kijk, hier gaan wij mooi mee op vakantie. Dan ga ik altijd vaak hier zitten. Hier ga je mee op vakantie. Hier gaan wij mee op vakantie. Met hoeveel mensen? Ja. Nou, op het ogenblik toch wel met z'n tweeën. Als je tweeën. Ik weet wat zo leuk is van de beurs. Ik heb foto's van alle eigenaren. Je meent het. Ja, ik heb foto's dat hij helemaal nieuw is. Wil je het even zien? Ja, natuurlijk. Dat is een heel dik boek. Dat hebben wij altijd bij ons. Ja, natuurlijk wil ik dat zien. Kijk, het is niks leuker als dat je een complete historie Kijk, hebt. zo vond ik hem. Waar vond je hem dan? Hier in de buurt? Diemen, Amsterdam. Ja, En 94 kocht je hem al. ja, 94, ja. Kijk, Ja, en dit is dat hij helemaal splinternieuw was. Maar hoeveel Het was werk de heb je eerste wel niet gehad aan dat ding? Zal ik je dat vertellen? Dat weet ik ook even niet. Want ik heb hem al 3 keer gespoten. Nou, meestal eindigt dit, als je dit doet in een echtscheiding, dat weet je, hè? Ja, maar bij ons niet. Ah, bij jou niet. Nee. Maar meestal gaat het familieportretje wat scheef hangen als je zo'n ding restaureert. Want dat Ja. is een bak werk. Het is echt niet normaal. Maar je vrouw vindt het net zo leuk, Aan de hè? buitenkant heb ik hem gerestaureerd, precies. Want ja, anders worden ze weggegooid. Ik neem aan dat je regelmatig op vakantie gaat met dat ding. Ja, elk jaar, hè? Elk jaar. Ja, En waar ga je daar naartoe? elk jaar. Het verste wat we geweest zijn, dat is 3400 kilometer van huis af. Toen zaten we over halverwege Noorwegen. De Levante. Ja. En ben je niet bang dat er wat stuk gaat als je komt te staan met zo'n ding? Ja, maar ik heb hem overal bij me. En ik heb gereedschapkist. Ik heb heel weinig diploma's. Ik werd overal afgeschopt natuurlijk. Dat begrijp je wel. Maar ik heb wel allerlei bewijzen. Maar je voelt hem al, hè? Ja. En gaan we dat doen? Ja, jij mag er wel even in rijden, Nick. Want ik mag in jouw auto ook rijden. Nou, daar hebben we nog niet afgesproken. Maar daar kunnen we het over hebben. Laat je rijskills dan maar eens zien, Nico. Nou, dat gaat best soepeltjes. Handrem is eraf. Goh, jongens, dit is In de leuk. bus. Is dubbel kluts of niet? Nou, als je rustig schakelt, dan ken je het, hè? Ben ik nou de eerste die hier rijdt? Nee, Buiten je familie, jong? nee, zoveel familie rijden er niet in. Ik kan me voorstellen dat je hier veel plezier aan beleeft. Ja. Nou, we zijn er weer, jongens. Ja. Wat Bij denk- broer Arie. Zo, durf. Laat mij maar eens kijken. Deze waar kant. Arie al die prachtige vrachtauto's. Ja. Ja, hier staan ook weer verborgen talenten achter, hoor. Heeft hij een kromhout dan? Ja, Echt waar? Kromaat. Ja, dat is een Hollands merk, hè? Ja, Amsterdam. vertel mij wat, zeg. Ja, en bij broer Arie is altijd zo mooi. Want je zit op al in de kantine. Wat is dit nou toch, joh? Nou, zit zo. Arie verzamelt niet alleen maar oude trucs. Het is een kromhout 8-cilinder, Die moet je nog klaarmaken, of wat? legendarische motor. En deze motor die heeft 5 jaar onder water gestaan. Die hebben we proberen los te maken. Dat is niet gelukt. Dat is niet gelukt. En ja, dat lukt. Ja, tuurlijk, dat lukt. Ja, kromhout, kom nou toch. Rare vragen. Geweldig. Is dat mooi? Ja, is fantastisch. De buitendeur, ik zal even... Wat is dat dan hier? Helemaal leuk. Laat me dicht, maakt niet uit.
Als je van oude auto's houdt, geeft niet zoveel om het milieu. Dat meen je niet. Arie, maar dit is Daar fantastisch. kijk ik op, hè. Dat vind ik zo mooi. Dat is zo oud. Dat is 1 blok roest. Ja, maar ik heb diezelfde ziekte. Ik vind dit nog mooier dan Dit die is- motor van dit is- vandaag. dit is toch dat ding geweldig? loopt, dat is nog niet te geloven. Ja. Maar je moet volgens mij even de kabeltjes aandraaien hier, want er komt een beetje vuur maar vanaf. Kleinigheidjes moet je houden. En Arie heeft nog meer mooie pareltjes. Oh, hier staat hij. Dit is de kromhout. Zijn er maar 11 overgebleven? 11 zijn er nu, volgens mij zijn er 11 of 12 zijn er overgebleven. Mag ik even kijken? Jazeker, jazeker. Ja, beste mensen, kromhout is dé Nederlandse vrachtwagen. Als je een kromhout hebt, dan heb je iets bijzonders. En dit is echt bijzonder. Heeft ook ten opzichte van al die andere auto's... Kijk, er staat bijvoorbeeld een Henso boven... maar een kromhout heeft gewoon een hele mooie neus. En ik kan het niet uitleggen. Net zo'n lange neus als ik, zeg maar. En een grote 6-cilinder erin. En ik denk dat er van die 6-cilinders, van deze type... dat er maar 230 gebouwd zijn. Wat is dit? Met deze auto zijn we bijna altijd onderweg. We doen de truckshows rijden, we gaan op Is er ook een vakantie camper? ermee. Met Hensel, hè? Is het ook een camper? Ja, een campertje, ja. Campertje? Ja, een campertje. Dit was bij ons... Campertje? Ja. We lopen er langs. Campertje. Deze is nog luxer. God. Maar als je nou met zo'n ding bijvoorbeeld ergens parkeert... en je moet even het dorp in, hoe doe je dat dan? In een... Dan moet je met het hele ding het dorp in, als je echt geparkeerd hebt. Of heb je een bromfiets? Of heb je wat heb je? Nee, ik heb mijn fiets mee en ik kan goed lopen. En als ik dan in nood verderop ga, dan gaan we mooi toeren. En dan heb ik een luxe autootje mee. Maar die heb je erachter hangen, of wat? Ja, nee, die staat hier binnen. Die staat hier binnen. Kijk, Een Mustang? Dat meen je toch niet? Ha! Als dat dan hier... Mag ik even... wil je aan dat zwarte knopje trekken voor je uit? Dat meen je toch niet? Eigenlijk heb ik een beetje hekel aan lopen. Maar dan kan ik mijn fietsjes hier langs de kant zetten. Maar een Mustang achterin in de camper. Ja, Je hebt wel een goede smaak. Jongens, dat is toch niet te geloven? is dat leuk? Dit is toch wel een hele... Dit is toch mooi, toch hè? echt, dit is echt een hele bijzondere Ja. familie. Het is toch geweldig? Er is nog een mooie Mustang ook. Ik ben bang dat als je te veel loopt, dat je benen inkorten. Weet je wel? En dan moet je wat te rijden hebben. En als je nou toch rijdt, dan moet je iets moois hebben. Ja, je hebt... Arie, ik kan niet anders zeggen als dat je gelijk hebt. Kijk, hier staat die bus van zijn andere broer. Ja. Hier staat... jullie zijn een bijzondere familie. Ik ben blij dat ik hier vandaag ben.